We staan hier bij de Goede Hoerderkerk, de Goede Herderkerk van het Jereveen van Heerenveen. Hier is op 1 december mijn cd-presentatie van mijn nieuwe cd, Sjong een Nij Lied. Sjong een nij lied voor de Heer, alle landen. Sjong Het zou mooi wezen als je hem er alle jaar bij wezen kan. We hopen op een volle kerk. Ik liet je hem wat jaren van de cd en ik vertel over hoe de cd maken is enzovoort. Het wordt een groot feest, mis het net en wij vieren dat feest hier op 1 december om 11:00 en elke nieuw is welkom. alle landen, prijs je zijn namen, want groot is de